This is nothing but a trailer. What are they doing in here? Mijn naam is Chandra. Ik ben opgegroeid hier en daar bij oma, bij mijn moeder, bij tante. En daarna ben ik uitgehuwd en daar begonnen mijn problemen. Mijn man was alcoholisch, hij ging drinken. Hij ging vaker met me vechten thuis. We hadden vaker ruzies. En gebroken, eenzaam, alleen. Ik voelde dat niemand van me houdt. Ik was altijd thuis, ik mocht met niemand praten. Ik moest de hele dag in het huis blijven werken. En daar begon mijn depressief ook. En daarna heb ik 2 kinderen gehad. En, maar ondanks had ik 2 kinderen, maar ik had toch veel problemen. Hij ging drinken en dan ben ik ik was helemaal vegetarisch geworden, zodat ik mijn problemen kon oplossen. Dus ik was helemaal vegetarisch, maar daar begon mijn depressie meer. Ik werd gek. Ik wilde mensen ongeluk geven. Ik heb het geprobeerd om mensen problemen te geven. Ik had zelfmoordgedachten ook gehad. En bijna 14 jaar, want ik was 14 jaar getrouwd met hem geweest. En ik had 14 jaar dat problemen. Elke dag hadden we ruzies. Hij ging zelf alles op straat weggooien, shutters breken. Dus ik had heel veel problemen met hem en niemand kon me helpen. Niemand kon me helpen. Ik ging mijn familie zeggen, maar niemand kon me helpen. Op tv, toevallig ging ik tv kijken en ik zag niks op. Ik vond niets bijzonder. Dan ging ik kanalen draaien, verwisselen en kijken. En dan had ik toevallig deze kerk gezien. En ik zag iets over mijzelf, dus ik vond het leuk, die getuigenis van mensen. En ik dacht om te volgen. Dus dan heb ik dat hele programma gevolgd. En ik vond het interessant. En dan ging ik wachten elke dag om te volgen. Maar alleen wist niet welke dagen het was. Maar ik ging elke dag dat tijd kijken en op tv volgen. En ook, ik deed het ook mee met het glas water. Deed ik het elke dag. En toen ben ik bevrijd geworden van de zelfmoordgedachten. Maar ondanks dat ik had problemen. Ik had heel veel problemen nog steeds. Ik ben naar de kerk gekomen en ik begon gebedsketting te volgen. Op woensdag, vrijdag en zondag. Nu ben ik al vrij van alles. Ik heb geen zelfmoordgedachten, ik heb geen depressie. Ik ben gelukkig van binnen en ik ben blij dat ik in de kerk ben, omdat ik ben van heel veel problemen vrij geworden en ik voel me gelukkig. Ik wil ze zeggen dat ze moeten komen naar de kerk en de gebedsketting te volgen en doen wat wordt gedaan. En je gaat de resultaat wel zien. This is nothing but a trailer. What are they doing in here?